Les jeux sont faits, deel 16. Pierre en Eve die zitten in die letterie, in die, dat soort bistrootje in de open lucht. Ze hebben elkaar een beetje gevonden na de dood. En daar begint iets op te bloeien. Nou, in die bistro, in het bistro en in die lunchroom hebben we wel al gezien dat er een klassenverschil is tussen Pierre en Eve. Nou, het zijn een paar dingetjes die je in de gaten moet houden. Gaan we hier bovenaan. Eve observe un moment. Enfin, elle dit, om maar iets te zeggen, il vous plaît cet endroit? Vindt u het hier leuk? Oui, mais pas les gens qui y viennent. Dus de plaats wel, maar les gens niet. Ik kwam er anders toch wel vaak. J'y venais souvent. Non, je ne dis pas ça pour vous. Hè. Ik bedoel er verder niks mee, zegt hij soucieux. Un nouveau silence. Ze praten niet zo heel gemakkelijk met elkaar. Vous n'êtes pas bavard. Hè. U bent ook geen grote prater, zegt Eve. C'est vrai. Pourtant, écoutez, dan merk je dat hij iets wil gaan zeggen, maar hij weet het niet goed hoe. Il semble un peu égaré et il la regarde avec une grande tendresse. En dan komen er toch wat woorden. Je voudrais vous dire des tas de choses, beaucoup de choses. Mais je me sens vidée dès que je commence à parler. Als ik begin met praten, ben ik ook meteen leeg. Tout fiche le camp. Alle woorden verdwijnen dan. Letterlijk, alles gaat er vandoor. Tenez, bijvoorbeeld, je vous trouve belle, par exemple. Eh bien, ça ne me fait pas vraiment plaisir. C'est comme si je regrettais quelque chose, net alsof ik iets mis. Ja, dan dank je de koekoek, ze missen zeker iets aan het leven. Eve lui sourit avec une douceur triste. Elle va sans doute parler, dus je ziet gewoon aan dat zij ook wil gaan praten. Maar de voix joyeuse, vrolijke stemmen, très proche, l'en empêche. Dus ze hoort stemmen naderen en dan zwijgt ze. En die stemmen zijn van, ce sont celles d'un jeune homme et d'une jeune fille qui hésitent devant une table libre. Het zijn wel twee levende mensen die daar aankomen. Et le jeune homme interroge, là, zullen we daar gaan zitten? Comme vous voudrez. Hoe zullen we gaan zitten? Face à face, dus tegenover elkaar, of à côté de moi, naast me? La jeune fille, après une légère hésitation, décide en rougissant terwijl ze kleurt, terwijl ze bloos naast u, à côté de vous. Ils prennent place à la table même que occupent Pierre et Eve. Dus je moet je dat voorstellen, je hebt een tafeltje voor 4 personen. Aan de ene kant zitten Pierre en Eve, dood. En aan de andere kant zitten die 2 jonge mensen naast elkaar. Dus ze zitten eigenlijk tegenover dat levende stel. Uiteraard zien die hen niet. Alors que la jeune fille hésitait dans le choix de sa place, Pierre a fait le geste machinal de se lever. Nou, wat doet een welopgevoede man automatisch als er een dame aankomt die aan de tafel wil gaan plaatsnemen? Hij staat op. Hij is een machinale, een geautomatiseerde geste, gebaar om op te staan. Dat doe je uit beleefdheid, of dat deed je uit beleefdheid. Pour céder la sienne, om de zijne plaats af te staan. Cependant, une serveuse s'approche et le jeune homme commande 2 portoflips. Ik heb geen idee wat het is. Het zal een of ander drankje zijn of een soort milkshake of zo. Geen idee. Dat bestelt hij in ieder geval. Eve observe les 2 jeunes gens et dit, elle est jolie, dat is een mooi meisje. Pierre, sans quitter des yeux sa compagne, zonder zijn ogen weg te halen van Eve, glimlacht en bevestigt, très jolie. Maar je hebt in de gaten dat hij het niet over dat meisje heeft. Omdat hij haar aankijkt. Oh, staat er ook onder. Mais on sent, hier ben ik de cursor weer kwijt. Hier. Mais on sent que c'est à Eve qu'il pense, als hij dat zegt. En zij heeft dat ook gemerkt. Elle s'en est aperçue et elle se trouble un peu. Ze raakt een beetje verward ervan. Et la jeune fille demande, à quoi pensez-vous? Je pense, zegt de jongeman,
qu'on habite depuis 20 ans la même ville, al 20 jaar wonen we in diezelfde stad, et qu'on a failli ne pas se connaître. Dat faillir, dat is een heel speciaal hulpwerkwoord. Faillir betekent dat iets net niet gebeurd is. Dus on a failli ne pas se connaître. We hebben elkaar bijna niet leren kennen. Ja, inderdaad, zegt het meisje. Si Marie n'avait pas été invitée chez Lucienne. Dus die hebben elkaar bij vrienden ontmoet die we mensen hadden uitgenodigd. En dat lijkt natuurlijk... dat lijkt op wat Eve en Pierre eerder hebben gezegd. Hè? Van als ik u nu eerder had ontmoet, dan... Ja, wat dan? Ja, dan zei hij ja, eigenlijk niks, want we zitten in verschillende klassen. Maar goed, die jongenszin speelt hier ook in. Goh, we hadden elkaar bijna niet ontmoet. Nou, Pierre en Eve hebben elkaar echt niet ontmoet tijdens het leven. Volgende bladzijde. Ja, als die en die elkaar niet hadden uitgenodigd, dan... On ne se serait peut-être jamais rencontrés. Kijk, zij maken de zin wel af. Dan hadden we elkaar nooit ontmoet. Et d'une fois, eigenlijk in koor zeggen ze, on l'a échappé belle. Nou, dat is een uitdrukking en dat betekent van, nou, daar zijn we goed aan ontkomen, zoiets. Dat was op het nippertje. La serveuse a posé 2 verres devant eux. Ils s'en saisissent et trinquent gravement, proosten, les yeux dans les yeux. Dus diep in elkaars ogen kijken ze op dat moment. Tandis que les verres se choquent, want dat doe je, hè, klinken met de glazen, zo tegen elkaar zachtjes. Les voix des jeunes gens s'assourdissent. Sourd is dof worden. Dus dan hoor je dat die stemmen van die jonge mensen een beetje, ja, they fade out, hè, dus die hoor je zachter worden. Maar nou hoor je het gesprek van Pierre en Eve. En zij zeggen ook tegen elkaar, à votre santé, proost. Les voix un instant étouffées des jeunes gens se font plus distinctes. Nou komt dat gesprekje weer naar boven. Et c'est elle qui reproche, zegt ze tegen die jongen, ce jour-là, toen die dag dat we elkaar ontmoet hebben, vous n'aviez pas l'air de faire attention à moi. Dan leek het wel alsof je geen attention à moi had. Moi, proteste le jeune homme, heel verontwaardigd. Nee, zegt hij, echt niet. Zodra, dès que je vous ai vu, j'ai pensé, elle est faite pour moi. Meteen toen ik je zag, wist ik, jij bent voor mij gemaakt. Je l'ai pensé et je l'ai senti dans mon corps. Ik voelde het gewoon in heel mijn lichaam. Zij praten, het zijn de woorden van dat jonge stel. En Pierre en Eve, ja, die zitten daar als schimmen naast. En ja, die hebben het gevoel dat de woorden voor hun bestemd zijn. Pierre et Eve se regardent, écoutent, sans bouger, et l'on sent qu'ils voudraient que les paroles des jeunes gens soient les leurs. Ja, ze zouden graag willen dat de woorden des jeunes gens, dat les leurs, hun woorden waren. Dat zij dat tegen elkaar konden zeggen. Leurs lèvres ont parfois des mouvements nerveux, comme s'ils allaient parler. En je ziet gewoon ook in de film dat hun lippen een beetje bewegen, ja, alsof ze ook willen gaan praten. En die jonge man die vervolgt, je me sens plus fort et plus solide qu'avant, Jeanne. Plus fort, sterker voelt hij zich que avant. En avant is dus voordat hij haar had ontmoet. Et aujourd'hui, je soulèverai des montagnes. Nou, die uitdrukking kennen wij ook, bergen verzetten. En terwijl die jonge dat zegt, die jonge man dat zegt, zie je ook de reactie van Pierre. Le visage de Pierre s'anime et il regarde Ève comme s'il la désirait. Le jeune homme tend la main à son ami qui lui donne la sienne. Dus die 2 jonge mensen reiken elkaar de hand. En Pierre en Ève ook. Pierre a pris la main d'Ève. Je vous aime, murmure le jeune homme. Et les 2 jeunes gens s'embrassent, kussen elkaar. Ève et Pierre se regardent, profondément troublés, helemaal, ja, ontdaan en ontroerd en in de war. Il, Pierre, entrouvre la bouche, wil wat gaan zeggen, comme s'il allait dire, alsof hij wilde gaan zeggen, je vous aime, net zoals dat andere stel. Le visage d'Ève se rapproche, komt naderbij, et à un moment, on a l'impression qu'ils vont s'embrasser, dat ook zij elkaar gaan kussen. Maar Ève se reprend, zij herneemt zich letterlijk.
Elle s'écarte de Pierre, neemt weer afstand et se lève, gaat staan. Venez danser, zegt ze. Pierre la regarde, er was ook een dansvloertje, hè, weet je nog? Je danse très mal, vous savez. Ja, kan ik eigenlijk niet goed. Ça ne fait rien, geeft niks, venez. Pierre blijft aarzelen, mais tout le monde va nous regarder. Ja, en dan moet Eve een beetje lachen, mais non, nee, al die mensen die daar zitten zijn dood. Nee, sorry, die leven, dus die zien het niet. Dus tout le monde gaat hun niet regarder. Mais non, voyons, personne. En dan snapt hij ook zijn vergissing. À son tour, il rit de sa bévue. Et on laisse la jeune femme avec un peu de timidité. En ja, slaat een arm om haar heen. Il gagne la piste. Ze gaan naar het dansvloertje. Passant entre les tables. Ils sont bientôt seuls sur la piste. Et Pierre entraîne sa compagne. Hij neemt haar mee op de dansvloer. Avec plus d'assurance. Al wat meer zelfverzekerd. Qu'est-ce que vous racontiez? Ja, wat zei jij dan nu net? Vous dansez très bien. C'est bien la première fois que l'on me dit ça. Ook de eerste keer dat ik dat hoor, zegt Pierre. Dat heeft wel een reden, zegt Eve. C'est moi qu'il vous fallait pour danseuse. Het is ook mij die je nodig hebt als danspartner. Ik ben de juiste partner van jou. Je commence à le croire. Ils se regardent et dansent un moment en silence. Dites-moi, interroge Pierre tout à coup, wat gebeurt er hier eigenlijk? Qu'est-ce qui se passe? Je ne pensais que, alleen maar, je ne pensais qu'à mes ennuis, qu'à mes problèmes tout à l'heure. Daarnet dacht ik alleen maar aan die problemen et maintenant je suis là, je danse et je ne vois que, alweer dat ne que, alleen maar uw sourire, uw glimlach. Si c'était ça, la mort, ja, als dat dood zijn betekent, ça, oui, danser avec vous, toujours, altijd maar met jou dansen, alleen maar jou zien, ne voir que vous, en oublier le reste, als dat dood zijn is, nou, zegt ze, dan la mort vaudrait mieux que la vie. Ja, dan is het nog beter om dood te zijn dan om levend te zijn. Vous ne trouvez moi? Sorry, vous ne trouvez pas? Vind je ook niet? Dus ja, ergens kun je dat begrijpen. Hè? Ze kunnen, ja, hier hebben ze geen problemen meer. Of in ieder geval geen problemen waar ze iets aan kunnen doen. Dus ze hoeven alleen maar oog te hebben voor elkaar. Of dat nou wel zo ideaal is, dat zal uit de volgende alinea's blijken. Serre-moi fort. Druk me heel dicht tegen je aan. Leurs visages sont tout proches l'un de l'autre. Ils dansent encore un instant. Et elle répète, nog dichter tegen je aan. Maar dan, brusquement, le visage de Pierre s'attriste, wordt triste. Il s'arrête de danser, s'éloigne un peu d'Ève en mompelt. C'est une comédie. Je n'ai même pas effleuré votre taille. Ik heb je taille nog niet eens kunnen aanraken. Ja, ze kunnen niks aanraken. Ze zijn dood. Dus zij deed ook van, ja, duw me nog dichter tegen je aan, maar ze voelen niks. Et Ève comprend à son tour. C'est vrai, ja, het klopt, zegt ze. Nous dansons chacun tout seul. Ieder danst eigenlijk voor zich. We hebben wel de juiste handen opgestoken en zo, maar eigenlijk dansen we alleen. Ils demeurent debout l'un en face de l'autre. Puis, Pierre avance les mains, comme pour les poser, alsof hij ze op les épaules, de schouders de la jeune femme wil leggen. Puis il les ramène vers lui avec une sorte de dépit. Mon Dieu, zegt hij, wat zou het fijn zijn, ce serait si doux de toucher votre épaule. Maar dat kan nou niet. Ik kan wel mijn handen naar ze uitstrekken, maar ik kan je schouders niet aanraken. J'aimerais tant respirer votre souffle, jouw adem in te ademen, quand vous me souriez. Mais ça aussi, je l'ai manqué. Je vous ai rencontré trop tard. Ik heb je te laat ontmoet. Ève pose sa main sur l'épaule de Pierre. Elle le regarde de tous ses yeux. En dan zegt ze, je donnerai mon âme, ik zal mijn ziel geven, pour revivre un instant et danser avec vous. Votre âme, echt? C'est tout ce qui nous reste? Dat is het enige wat er overblijft. Dus
Het is duidelijk dat ze voor elkaar gemaakt zijn. Alleen, en ze kunnen wel bij elkaar zijn, maar ze kunnen niet bij elkaar zijn. Ze kunnen elkaar niet eens aanraken. Ze zijn dood. En Eve zou haar ziel geven om een momentje weer te leven en hem ook aan te raken. Pierre se rapproche de sa compagne et l'enlace de nouveau. En ja, omarmt haar weer. Ja, zogenaamd dan. Ils se remettent à danser très doucement, joue contre joue, wang tegen wang, en fermant les yeux. En wat je dan ziet in de film is dat ze, ja, je ziet een soort, dat dat dansvloertje zich beweegt ergens anders naartoe. En ineens zijn ze dan weer in de Rue La Genésie, terug op die plek van die arrière-boutique waar die mevrouw zat. Dat is eigenlijk deze alinea, nou, die ga ik nog niet met je doorlezen. Pierre et Ève dansent toujours sans s'apercevoir, zonder dat ze zien ce qui s'est passé. Ils sont maintenant absolument seuls.